Ik vind het prachtig, jongen. Ik kom in het Burgenwijk, ik ben hier vlakbij, zeg maar, helemaal bij. Nou, ik denk maar even zien om wat vorige week had ik mee fietst. Ik schitterend mooi. Nou, nog eens een bijleid, dit hier een 9 kilometer om de handelsroute. Nou, je kunt zien dadelijk, ik vind het schitterend. Ik vind het mooi. Ek op de centrale as is al café. Ik tref je zomaar een haze, het haasje. En wat doet het haasje hier goed? Een haas weet van niks, maar ik probeer even wat de dierendag onder de aandacht te brengen van de welkoop in Burgum. En zoals je weet, hebben we een landelijke campagne, dierendag. 20% korting op alles, diervoeders enzovoort. Dus dan hoop je dat het een beetje effect had. Ja, schitterend mooi. Ja, echt weer. Fantastisch. Ik had het zo mooi net verwachten. Ja, het waarde natuurlijk speelt een heel grote rol. Maar ja, wat mij ervan verwacht je. Maar het meeste genoten is van morgen 10 uur al begonnen. Nou ja, tot nu toe. Het is gezellig. Hartstikke mooi. Foarút boer as mei de Handel. De langste handelsroute van de wereld tussen Venworden en Samar.